Wij zien Pim en Chantal. En als nummer wat we gaan brengen dit jaar is Als Liedje. Een prachtig gezicht. En ja, dat was zo voorbij. Het gaat weer gebeuren. Wij vingen dat Tanay Kronenbroek een goed begin van 2019 verdient. En dat er vorig jaar bijna nergens bekers zien door een aantal tegenstegen. En dit jaar willen we dat wel weer beginnen. Hier woont dus een echte kever. We gaan Tanay verrassen. Hallo. Hoi, hoi, hoi. Ah. We zijn hier voor het item All You Need Is Vastelavond. Oké. Voor jou, omdat we een verrassing hebben. Oh, Mogen we misschien binnenkomen? ja natuurlijk. Ja. Dank je. Leuk. Nou, dat zou ik ook leggen. Tanay schreef enorm veel liedjes en hij heeft veel liedjes geschreven voor Kessel, maar ook voor heel Limburg eigenlijk. Voor veel artiesten en vandaar dat hij nu daarbij moet zien. Het is een echte vastelavondsvierder die er gewoon bij hoort te zien. Ja, precies. Ja. Ja, Tanay, er is iemand hier uit Kessel die jou graag een leuke avond wil bezorgen in 2019. Oké. Heb je enig idee wie dat zou kunnen zijn en waarom? Ik heb geen idee, maar ik vind het wel heel erg schoon. Ja, het Heel verrast. heeft een link met de vastelavond. Ja, dat had ik al. Ja, dat weet ik niet. Nee. Wij hebben zo wat kunnen zien. Maart Knippenberg of Pim van Wielek. Ah, nou, ja, dat zit al heel goed in de buurt. Pim van Wielek inderdaad. Die, Dat vind ik heel leuk. Pim die zei van Tanay die moet gewoon bij het PNM Liedjesfestival zijn. En heeft altijd ook al heel veel gedaan in de vastelavond, liedjes schrijven. En heeft er een tijdje even niet bij kunnen zijn. Dat is waar. En gemist. Dus hij biedt jou heel graag 2 kaartjes aan voor het Liedjes PNM Festival hier in Dat Kessel. vind ik kei gaaf. Oh, Tok. ja, dat vind ik kei leuk. Dus bij deze, Nou, bedankt Pim. Ik zal het even laten zien. alstublieft. Ja, dat vind ik heel leuk. Ja, dankjewel. Ja, te voet hè? Ja. Wij zien Pim en Chantal en wij wensen u een heel goed begin van 2019. Tot 12 januari op het PNM Liedjesfestival in Kessel. Dit liedje van